pijn gedaan. April in Portugal, een bloemenfestival, waar elke jonge liefde snel ontluiken zal. En daarom, als je wil, gaan wij begin april naar Portugal, het land van bloemen. Het lot heeft in een grill. Ik denk dat de grootste verdienste van mijn vader voor Weert is geweest dat hij op zijn manier toch Weert op de kaart heeft gezet. Ze kennen allemaal, in een ver verleden kenden ze Weert van Antje van de Statie. Maar later kwamen alle reizigers, die kwamen langs het station en die zagen daar met grote letters Johnny Hoes. En mijn vader die bouwde aan een geweldig imperium hier in Weert. Hij is daar erg succesvol in geweest. En dus altijd kwam de naam Weert en het diepe zuiden kwamen voorbij. Hij heeft ook schitterende nummers over Limburg. Hij heeft ook al heel veel Limburgse artiesten op de kaart gezet. Dat is ook een fantastische verdienste van mijn vader geweest. Weert heeft natuurlijk ook veel teruggegeven aan mijn vader. Weert heeft hem een podium gegeven om de dingen die hij graag wilde doen, om die te kunnen realiseren. We hebben altijd medewerking, we hebben altijd support van de gemeente gehad. De mensen zijn ons altijd loyaal geweest. We hebben hier altijd goede vrienden, goede vriendschap gehad. De mensen hier in deze contraien die hier in zijn fabriek zijn komen werken. Want vergeet niet, we hadden op een gegeven moment een fabriek met meer dan 100 medewerkers. Dus hij heeft hier wel wat uit de grond gestampt, helemaal uit het niks. Dus die mensen, we zagen dat ook als familie en we zijn daar heel dankbaar voor. Dus wat dat betreft dragen wij Weert, en zeker mijn vader en zeker mijn moeder die uit deze contraien kwam, wij dragen Weert een ontzettend warm hart toe. En daarom, als je wil, gaan wij begin april naar Portugal, het land van bloemen. Naar Portugal, het land van bloemen.